over te klappen. Welkom bij de Scootje Podcast over wat te klappen. De Scootje Podcast in april. Dat klinkt misschien wat vreemd. En dat is het hek. Maar Geertje... Ja, we kennen altijd hoe scootjesielen praten, toch? Zij is dat. En mijn naam is Arjen de Boer. Naast mij zitten Geertje de Vries. En de man van het Lemster Scootje, de skipper Jasper Visser. Welkom. Alles goeie, zeggen ze dan, hè? Op een Alles Lemmer. goeie is weer, ja. Ja, alles goeie? Alles goeie, ja. Goed zo. Maar jij weet wat minder goeie, hè? Nou, het is ik wel aardig goeie met mij. Jawel. Ja. De kamer krijgt wat verwilderd binnen. Hier is Ach, geen ja. make-up op. Nee, jong. Maar is de lipgloss vergeten? Ja, dat is weer regelen. Ja? Ja. Dat maakt het dus net Toch? uit, hè? Ik al. Zo, hè? Dan is de lipgloss ik vergeten. Hey Jasper, de debutant van Verlien hier als zonde eindigen. Nou, echt een geweldige eerste week. Ja. Ja, wij tochten echt eerlijk zijn. Ja. Dat we het podium. Nou, dat ziet er misschien wel niet zitten. Hè? En het punt nou, dat wat we uiteindelijk bij elkaar hebben bezield, hier ik wel kent. Hè? Dus er ziet de nummer... de eerste song ziet dicht bij elkaar. Ja, wij winnen nummer song. Dat, vind het erg jammer, maar het is jammer, maar... Als debutant is het geweldig. Ja, als debutant ben ik er helemaal net ontevreden mee. Hè? Lekker ongedwongen, geen verwachtingen. En we hebben een hele mooie wedstrijd in het Shield. En daar ben je natuurlijk wel eens mijn voldoening op hebben om. Ja, kun je ook die als debutant nog herinner je het moment, kreeg van de start op Grauw, de allereerste keer van het Echi? Wat gebeurde er al hier met jou? Nee, net zo. Dat weet ik eigenlijk net. Ik weet nog wel dat ik redelijk opvallend rustig wie. Ik denk, nou ja, we beginnen wel Sjen, hè? Opvallend rustig. Ja, zeker. Maar wist je al altijd rustig? Of? Nou, probeer ik wel, ja. Hè? En ik denk, je probeert je goed erop voor te bereiden. En dat je goed voorbereid binnen, dan waar zou je dan er ook om uit, hè? Ja, is dat een tip die zo mooi kregen van die huid? Ja, zeker. Hè? Gewoon zorgen dat je... in de voorbereiding er alles ondien hebben wat je zelf kent. Hè? En ja, ik denk als je dat net doet, dan is er reden om zenuwachtig te worden. Hè? Ja. Dus dat, nee, ik stond redelijk onbevangen niet. Maar misschien wordt het dit hier wel oors, want vorig jaar was natuurlijk weinig druk. En ja, we gingen wel Sjen. En nou heb je iets deel zetten. Van nou, daar misschien weer verwachtingen. Ja, nou, de verwachtingen zie je enorm heeg, toch? Ja, ik bedoel, want dat is natuurlijk de zoon van Albert Visser. Hè? Maar moesten we dat er nog bij zeggen? Of weet elke niet dat wel? Dat weet elke niet, toch? Oké. Albert Visser, hè, die jarenlang skipperwedstrijd op een Lemmer en ik op Drachten en kampioenwedstrijd. Jasper is de oudste zoon, toch? Oudste zoon, ja, klopt. Want de bintraaien, hè? We zijn maar zijn fjouwen zelf. Ik heb nog een zus. Ja, oké, maar die kan het zielen. Die kan wel een beetje zielen, maar nee, die is minder, maar die zielt net een scootje. Nee. Oké, maar dat brengt mij bij de stelling, Jasper. En dan was er altijd lekker, antwoord op Jan. De stelling is, ik ben een betere skipper als u huid. Absoluut. Ja? Nee, de biedheid is gewoon op het topvadersman. En ik nog net. Maar, wat de temperatuur. Nee, maar... Nee, maar ook is het wel heel goed zielen, want toen ziel stikt wel wedstrijden. Nee, mijn heid is natuurlijk, dat is die buitenkijf, die is gewoon een goede ziel, een goede vadersman. En daar hoeven we net aan te twijfelen. Maar mijn ambitie is natuurlijk wel om beter dan hem te worden. Hè? Ja, maar hij was kampioen in 2022. Dus dat was dus op termijn ook een keer kampioen worden. Absoluut. Ja. Maar want op het moment dat hij kampioen was, wie is toch zijn adviseur? Adviseur op voordek, ja. Ja, en het is toch een historische overwinning, toch, Geertje? Ja. Voor het eerst toen jongetje 88. Nou... Voor Lemmer, ja. Doe heeft het op zo. Oh ja, maar Jelle Rijngaard, die doet de skipper. Ja. Klopt, ja. Maar hoe leeft het dan? Want de Lemmer, ik zag echt van me dat het echt gewoon een scootje was. Ja, zeker. Een hoop mensen zijn gewoon betrokken. En vorige week hebben we de Lemse Scootje gehad. Dat is gewoon een joen voor de sponsors en donateurs. En iedereen die het Lemse Scootje mooi vindt, daar komen gewoon een paar honderd man op houden. Ja. En die willen allemaal gewoon het verhaal graag jaren. Nou, wat er met het Scootje nog is. En dat is natuurlijk machtig mooi. Ja, dat willen wij ook graag jaren. Wat is er met het scootje nog? Is er wat met het scootje nog? Er is weinig aan de hoorn. Nee, dat is vrij rustig. We hebben natuurlijk de nieuwe formule. En voor u verhoren te weinig. Dus we hoeven ik net vlot te dwan. We krijgen... het materiaal hier en daar, wat nice, natuur dit hier. Maar gewoon de normale lopende zaken, niks speciaals. Nee, maar op een Lemmer, hè, Lemmer is echt een scootje-dwarp, dus het scootje is direct van de mierskip. De business net als mij, ik snoeihut, als ze vinden dat het net goed presteert. Nou, als je de beweging gewoon een hoop zielen in Lemmer. En als je die binnen al kritisch, een peer, Jelle Rijnga. Bouke Kupers. Ja. Johannes Meter, wen het hier net op Lemmer? Ja. Sander Meter. Ja. Er zijn gewoon een hoop zielen in Lemmer en die binnen kritisch, maar net dom.
Of die ben wel zielig. Dus als je dingen... Als dat domme dingen doet, dan krijg je dat hier. dan krijg je dat hier. En er zit vaak is die kritiek... zit ik wel... Nou ja, dat... Maar mijn heid ik wel. Er zit altijd wel ergens een kern van waarheid in. Vaak is Nou ben wij benijd. vaak is het wel weer genuanceerder. Maar er zit altijd wel een kern van waarheid in. Wij toch dus, Geertje en ik, je eindigt op het podium na de eerste week. Uiteindelijk eindig je hem als zonde. Ja. Dus dat heb je toch wat minder ziel die tweede week als in de eerste weken. Ja. Komt dan de kritiek hè, van de beste stuurlui daar op Lemmer? Nou, dat voelt eigenlijk wel mij. Dat voelt mij reuze mij. Ik niet wel wat verwachten, maar nee, dat voelt me mij. Ja. Oké. Ze zijn over het algemeen op dit moment nog heel erg enthousiast. En daar ben ik wel blij om. Dat is een van uw Er is doelstellingen. nou natuurlijk een heel soort krediet nog. Omdat het eerste hier... Zeker. Hè? Ja. Ja, dat is nou voort. Nou, ik hoop dat ik nog wel iets meer krediet heb dan hier. Maar nee, zo'n goede scootjeskipper worden, dat is een proces van jaren. Hè? Dat is net samen in een jaar. En misschien zien we komt hier wel wat minder als volgend jaar. Ik hoop het net, maar dat is samen mogelijk. Hè? Maar goed, dat is een proces van jaren, maar dat is al even op het Ja, scootje maar natuurlijk. sturen is er toch wel iets wezenlijk wat oors dan op het scootje zitten. Hè? Dat is gewoon een ervaringssport. En dan Ja. ik maar op in je scootje en dan maar hetzelfde scootje jarenlang. Ja. En er komt natuurlijk volle meer bij hè, als skipper bent. Dan heb ik al die interviews die is elke keer weer met u zeg maar. De mast eigenlijk een hele ploeg managen. Ja, het is gewoon het is volle meer bij. Ja. Ja. De ploeg en de achterban en gewoon het hele dorp. Ja. Ja, maar doet hij nooit bekendmaken dat hij ermee ophoorde zo? Ja. Is het dan logisch dat hij bij die uitkomt zo? Maar ja, Dat doet de commissie, hè? Dat doet de commissie. Ja. Maar de Lemster commissie Ja. die woe een Lemster als skipper. Dat willen ze graag, ja. Maar is het dan logisch dat de commissie bij die uitkomt? Dan moest ik aan hun vregen, maar Maar daar waren ze bellen door de vastzitter. Ja. Ja, en, Ja. Is het, en valt hij dan gelijk met de door in hoes of is er eerst een hele lang intro? Deze anekdote heb ik al eens eerder verteld, maar hij Maak het belde niks uit, mij. wij vertellen je wel vaker dezelfde Hij dingen. inmiddels helaas overleden, de oud-voorzitter. Maar die belde mij precies de dag dat mijn baan geboren werd. Dus ik wie in het ziekenhuis en alle gedrokten natuurlijk. En giet de telefoon en de voorzitter. Die weet het ik maar gauw, hè? Nou, hij zei, was kippen worden. Ik zei, ik vind het mooi. Ik zei, wok vast wel. Ik zei, ik heb er zeker hoe praten. Ik zei, maar nou heb ik even horen dingen aan de holen. Maar later is hij bij de webberomkamer. Letter, een paar weken later hebben we bij elkaar zitten. En nou ja, dan vertel je je plan van aanpak en wat hun van mij verwacht je en wat ik van hun verwacht je. En nou ja, dan wie we eigenlijk vrij gauw uit. Dat is gewoon, we kennen het bestuur natuurlijk al goed. En dat is gewoon een warm bad. Hè? Ja. Nou, van de ene vastzitter, ik geef naar de orde vastzitter. Want om deze podcast van enige Jipgong te verstaan, bellen we altijd even maar de vastzitter van de SKS in onze rubriek Hey René. En dus zeg ik, hey René, is er nog nice? Hey Arjan, goeie. Goeie. Ja, wist is de nice. Nou ja, in ieder geval, ik heb altijd wel wat te vertellen. Om die jipgang te bereiken, die hebben ze graag willen. En die wij natuurlijk al eerst graag willen met deze podcast. Nou, we hier even hoe de opvolging van skippers, in dit geval bij Lemmer. Hè. Jasper is daar een mooi voorbeeld van. Een jonge skipper die het helm houdt oernom het van de vorige generatie. Zo zal ik Sander Meter dit hier beginnen. Hij is 29 hier en ze waren het van verjonging dus in de vloot. En wij vinden het dan wichtig dat een skipper de tijd krijgt om eigen te worden met het scootje en te bouwen onder het team. En we zien dat gelukkig ik weer waarom in de vloot. Jasper, dat scheelt al een periode. Die zoekt echt nog wel verder groeien en de tijd krijgen. Maar daarna zien wij ook wel, en dat begrijpen we ook wel, dat het skipperschap vreegt en protten. In tijd en verantwoordelijkheid. En daarom willen we er voor zorgen dat de joerduistige skippers type krijgen die ze neder gaan. Maar het is ook wichtig dat er aandacht bloedt voor opvolging. Terug jonge skippers uit het laag. En wij binnen mij oud-voorzitter Peter de Jong en oud-skipper Jeroen Pietersma dwaalden mij een programma. En dat programma moet het al leiden dat we ook inzicht krijgen in wat de toekomstige skippers neder gaan. En wat haar ideeën binnen, hoe het scootsen zien van nou en in de toekomst. En dat wie mij nice. Nou, dat is heel mooi nice. Nou, dankjewel René. Ja, graag gedaan. En succes met de podcast. Ja, dankjewel. Tot de volgende keer. Nou, dit is toch mooi nice. Ja, absoluut. En zo wordt er dus op verschillende fronten werken aan de toekomst van het scootjesiel. Want we weten natuurlijk dat Willem Zwager die heeft een scootje in de IFKS, in de C-klasse. Dat dan ik
de toekomst, jittie ik. En dat ik jonge bemanningsleden en jonge skippers op zielen. Het Sander Meter vorig jaar op zielt. Nou wordt er skipper in SKS. Zo wordt er op verschillende fronten werken aan de toekomst. Dat is Ja, mooi. nou, dit is het serieuze gedeelte van deze podcast. Dan geven we nou naar de Sorry. roddels. Ja, de roddels. De roddels. Want dan heeft hij weer verdiepen in de scootje verhoord. Ja, nou ja, wist je, er is eigenlijk maar één onderwerp waar de scootje vooral over praat. En dat is? Dat is de Utentus. Oh, ja, de Dus IFK, dat is de KKD. Ja, dat... Ja, daar hebben we het je net over. Ja, van de netvoetballers de keukenkampioen-divisie. Ja, Maar Daar hebben we het vooral over praat. daar het ik, de SKS, die had het erover. Want ja, originaliteit en historisch besef, en zo, dat speelt natuurlijk ook in de SKS. Dus ja, dat is het onderwerp. Ik kan verder nog vertellen dat er voor het eerst een vrouw in de originaliteitscommissie van de SKS is. Ah, en waar is dat? Margriet Zwager, Margriet Zwager. de Is dat vrouw haar? van Jaap Zwager. Dat wisten ze al. Jawel. Dit is, ja? Dat wist ik net, maar Nee. ik... nou, Dat is een mooie. Is Nice. het categorie nice of categorie roddels? Dit is nice. Dit is nice. Ja, dit is nice. En stik nog wat de roddels? Roddels. Ik ken wel een roddel. Bij de Zuidwesthoeken is heel druk aan de gang met scootsie. Oh, Dat wat is was een het dan? roddel. Nou ja, Zuidwesthoeken wie het alles wist de scootsie in de vloer. En nou maar de nieuwe formule telt gewicht mooi. En dat is heel gunstig voor de Zuidwesthoeken. Want dat nadeel wordt wat opheven. Dus ja, die kennen nou van alles voor ons. Oké, nou ik ga nog wat, want we hebben wel eens een keer zijn Rolf Bouwmeester, wie natuurlijk uw analist bij Omroep Friesland. Ja. Die wordt nou adviseur bij Heerenveen. Maar wij hebben nou een vervanger. Ja, Nou, en dat is benijd. de zus Marit Bouwmeester. Oh, bliksem. Dat is toch potverdorie, 2 vorige Olympisch kampioenen in Rio en in Parijs. En zij is dus komende simmer uw analist bij Omroep Friesland. Nou ja, dan hartstikke leuk. Hey, de Dan beste zielster van de vrouw. toch? Ja. Jouw vorige kampioen. Ja. Prachtig. Dan kun je Hè? toch net meer verzaken, jongen. Als is je een fout maakt, is Jess net alleen op een lemmer. Maar ik Kijk maar de het. bouwmeester. En want jij heeft ook nog een roddel. Jeroen Pietersma wil ik heel graag analist worden. Ja, die wil graag analist worden. Ja, maar het mooi net van Willem Zwager. Nou, deze roddel brengt toch nog zelf de vrouw in. Goed zo. Even Sjen, we hebben wie met wanden. Ja, even Sjen. Herstelling oernijtocht eigenlijk. Want de rollen bij Jim op het achterdek ben omdraaid. Hè? Want Dovier is adviseur van die huid Ja. op Alemmer. En nou is die Nou, huid. ik schiet op voorschip. Doos is Ja, het voordek, ja. Ja. maar de rollen ben wel omdraaid. Nou is hij adviseur Ja. van Dijen, bistoskipper. Heeft Ja. er lang oernijtocht om die huid mooi te nemen als adviseur? Nee, dat wie ik wel Want vrij Doop over. is een betere skipper, heb je dat ze krijgt. Nou, als je een goede skipper hebt, een goede meester om zich heen. Hè? En wij hier bij mijn heid hier gewoon een heel goed team, maar daar wie ik een onderdeel van. Maar als mijn heid mij nodig hier, heb ik hem de eerste hier nodig. Hè? Dus Waarom is het nodig dan? Nou, hij brengt natuurlijk gewoon een hoop ervaring mee. Hè? En zelf best in de heat of the moment in de zielerij, maar van alles bezig. En dan is het heel mooi dat je ervaren mensen kan hebben op het middendek. Die zeggen zo, nou, hey jongens, misschien met dit even krijgen wat oors, of het tuur, of de fok even wat oors. En nou ja, dat soort dingen. En het is gewoon een vadersman voorop op het voorschip. Nou, dat is gewoon in het zoals het youth daar met discussies hutzield. We moesten ook gewoon iemand op het voordek hebben die nou, een ex-skipper of een toekomstig skipper of iemand in ieder geval die best blind op vertrouwen kerst. Ja, maar daar is het leer van die huid, toch? Het ziel? Ja. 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 Dan lijkt het mij soms best lastig als hij zei van, nou ja, we moeten die kant op. En Doos zei, nee, doch ik net. Ik vaar mijn eigen koers. Nou, maar die rol heeft Minheid net echt. Oh. Hij zit op voordek, hij is volle meer met de trim bezig en achterskip langs sturen en nou, hoe binnen situaties gewoon dat is volle meer in het moment. En hoe En, communiceer je hem, Jasper? Want dat is best een eind. Dat is Nou, een meter. maar dat is ook iets wat vorig jaar beter koe. Hè? En daar gaan we dus dit hier goed op trainen. Dat is een van de dingen die in het vorige seizoen naar voren is komen. Nou, daar kennen we wel potentie in helje, maar dat moet bij handgebaren. Hè? Ja. En ik zie mijn heid ik net altijd. Er zit nog weer iemand tussen. De adviseur achterop. En die zit mijn heid wel. Die moet eigenlijk die handgebaren een goede trui aan. Hè? Ja, en Dat is vreemd zo'n probleem. Dat ligt wel een beetje op het Ja, speeltje. ja, dan zit je in een ja, krinkje klopt, en dan ja. moet je wat vertellen. En, Ja. dan, en uiteindelijk heb je een heel klopt, oud verhaal te Nee, horen. ja, maar daar moet ik trainen met je dan. Hè? En mooi je hem net met zenderkus of zo werk je? We hebben wel eens een uitdacht. Sowieso we hebben ze wel aan boord voor wat oors. Om de Ja. trainingen te gaan gebruiken. Het is net een raar idee. Maar Ja, maar dan hebben we er een nagehouden als een in- ander. Ja, Dat is wel ja. absoluut Nee, niet. maar in de wedstrijd maar dat natuurlijk sowieso net. Maar misschien is mij trainen. Hè? Dat is Ja. helemaal net een raar idee. Nee. Goed, er is trouwens nog een jongensvraag binnenkwam.
Ja. van de heer R. Ritsma van de Lemmer. Die zei van mijn paken koe ik wel aardig zielen. Hoe liep het? Kijk van Simmer misschien nog mooi als bemanningslid. Hij kan wel mooi. Ja. Hij is wel mooi, ja. Want ik weet net dat hij dan nog bondscoach is. Eerlijk zijn net. Goed, Ja. er wie nog wat. Er is nog iets wat hij botwanden had, Ja, Geert. ja, jongen. En dat is Ja. de leefde. De Ah, leefde in joh. het algemeen. Maar wat fascineert hij vooral in de leefde in de In de vloot? scootjevloot. In de scootjevloot. Ja, nou, de dosis dat ik heb, Jasper. Ik versla er soms in van welke mensen dat familie binnen en waar trouwd is. En, Het hangt al in elkaar. en dan skieren ze weer en dan trouwen ze weer maar in de oren. En dan denk ik, ik ben er pas kwartelijk in achterkwam dat Diana van Auke, dat een meter is. Ja. Dat wist ik dus net, maar dat is een van de meters. En dat fascineert hij. Dan denk ik van, hoe kan dat toch dat in uiteindelijk maar zo'n behind groepje mensen, dat mensen daar de leefde van haar leven vinden. Ja, je hebt toch een hoop raakvlakken. Hè? Je De raakvlakken. je hebt een gezamenlijke passie misschien. En als bijen, als pubers, dat die hormonen enorm opspelen, dan je je maar, dan ben je alle bij elkaar. Nou ja, dan wil je gauw verliefd misschien. Dan bad je maar. Vroeger, Ja. en vroeger wie dat nog wel iets meer dan nou, maar vroeger wie natuurlijk echt gewoon echt Ja. wie we maar het weekend maar het ziel op paard en ja dan wie je als jeugd ik ben maar ook aan de goeie op stap ja en Want daar is een boerendochter getroffen. Ja. Hoe ben je monocle koppelen? ja nou die wennen vlak bij Lemmer. Dus dan kom je elkaar weer zien in het dorp, hè? Dat is gauw kleer. Ja, maar bij jij dat er in tussen zit. Ja, dat is koppelen op een huidige vrouw. Toch waar? Ja, de Jens Jongsma. Jens Jongsma? Ja. Die komt hem daar. Ja, want die komt ik van de Lemmer, hè? Ja, zeker. Ja. Ja. Dat is nog steeds een maat van mij. En vroeger gingen we nog wel eens even gauw met elkaar op stap. En toen kwam wie maar zit twaan op stap. En toen zei ik, wie is dat voor... Mooi leuke- famke. Ja. Ja. Ja, dat zit bij mij in de klas. Ik zei, nou, dan best om je introduceren. Oh. Ja, voor de mensen die het net weten, Jens Jongsma, voormalig analist van Omroep Friesland, Ja. tegenwoordig adviseur. Want dat we maar een beetje goede analist hebben, is Jel Gauw Ja. vervolgens de nooit ergens adviseur. binnen Al de uw vloot. analisten worden oppikt. Goed Ja. zo. Ik begon deze uitsturing met te zeggen van ja, een scootje-podcast in april, dat klinkt wat vreemd en dat is het ook. Maar eigenlijk is het helemaal niet zo raar, want de eerste scootjes die oefenen jou weer, hè? Ze trainen alweer. Ja, Ja. volgens mij Langwaar en Snits, dat ben de eerste. Of ben je mekker weer aan het trainen? Nee. Uw schietje stiet, dat luidt nog in de veer. Of stiet nog op droegen. Ik giet 2 weken net wetter in. Wij trainen ik wel redelijk vol, hè, maar wij trainen wat korter vanwege mijn werk. Dan kan ik gewoon, we kan ik net volle maan elke snij in de wijs, omdat ik op zee vaar. Ja. Dus En ja, dat is dan- vaak echt in het boeteloon. Ja, dus en dan probeer ik in de simmer heel veel tussen te wijzen. En als het tussen binnen, dan proberen we dan wat intensiever te trainen. Ja, maar dat is in kwarten, we hebben in kwarten hinnen. Ik van de week heb ik naar Kiel, naar Duitsland. En Ja. dan stap ik aan boord en dan varen we naar Engeland. Ja, maar toen ik daar bellen, zie je die Napels. Napels, ja. Het is beter zitten als in Kiel, nevens mij. Ja, de straat van Hormuz gingen we voorlopig maar net heen aan lopen. Nee. Ja, hoor dat maar even vers. Want dan was ze weer op ziek naar een nijskipper. Ja. Nou, skipper is nog op alleen, maar dat is... En hij heeft broers, hè? Oh ja, Ja, deze ja, ik zei. ja. Ja. 2 broers en een zus, die ik aardig zielig in. Nou, En zie nog je een Ritsma bijvoorbeeld. en nog een rits. Ja. Maar nou zie je het verleden keer, zie je Pieter Meter hier aan tafel. Ja. En toen ging het over de Nijformule. Ja. En die zei van, ja, zij moeten nogal behoorlijk wat doek inleveren. En zij ben net de enige, ik jou het maar behoorlijk inleveren. En hij zei doe van, de top 3 is eigenlijk nou al bekend. Ja. En dat is Grauw, dat is de Jouwer en dat is net de Lemmer, maar dat is Jereveen. Ja. Hoe shows dat dat, jongen? Nou, ik denk dat het volle meer uit dat die kantometers is echt wel, het echt wel iets van invloed, maar dat is zo weinig. Hè, tuurlijk, het heeft wel iets invloed, maar uiteindelijk zeg je, we hebben zoveel formules gewoon te die hinnen en uiteindelijk komen dezelfde teams komen gewoon weer bovendruwen. En ik denk dat de menselijke factor, hoe je zielen kennen en hoe goed het team is, dat volle wichtiger is dan die peerkante meter. Dus ik denk dat de scootjes die nou met inleveren, Akkerem en Willem, als ze gewoon op hun zelfvertrouwen, dan zielen ze gewoon met mij in de top. Daar ben ik net zo bang voor. Nee, maar dat denken zij dus zo, want zij vinden het net eerlijk. Hoe shows dat, jongen? Nou, ik Iets. denk dat het wel iets meer uitmaakt als wat Jasper nou zei. Maar Jasper is de zaakkundige verzeld. Ja. Nee, maar bijvoorbeeld een hele moanne is in wezen een heel rap scootje. En die zit nooit bij de eerste. Dus ik denk dat met deze formule dat het eigenlijk wel verhoort, ja? Ik denk dat... Ja, dus, dat Pieter wel De hele gelijk man heeft. moet gewoon meer trainen.
Ja, dat zou Ja, toch? dat Dan, die dan bemanning ben ik beter. beter op elkaar inspelen. Natuurlijk, het zijn alle factoren die het invloed hebben. Maar ik geloof wel een beetje in Pietersie worden. Dat die eerste traaien vast is. Nou ja, ik denk het net. Ik denk dat het... Nou, gelukkig, want dat was voor het kampioenschap gaan, toch? Ja. Nou, dat is net een doel, maar dat is een ambitie. Maar, Wat is het doel dan? Nou, het doel is gewoon goede zien inzet, goede inzet, goede trainen en een hele rij. En als we alles je doelen hellen, dan komt het resultaat vanzelf. Ja. Dus maar Maar wat vinden ze daar op een lemmer van dit doel? nou, ik denk dat we het mooi vinden. Maar het zou toch mooi zijn, Jasper, als zij van... ik ben ouder en hier ben ik zonder worden. Ja. Ik wil sowieso ook heger als die zon. Nee. Dat wist helemaal net. Misschien dat Trudy, we krijgen natuur en misschien krijgen we dat wel net een plak. En kunnen we wel een heel goede draaien. We hebben een heel goede druk aan het bouwen. En dan is dat helemaal geen fut gooit hier. Dus ik hoop vooral dat we als team weer potentie maatje om uiteindelijk gewoon in de top te draaien. Ja. Ja. Die Huid had het 10 jaar lang volhouden, hè? Op een Ja. lemmer. Ja. Hoe lang was het vol? Mijn huid is 10 skip geweest op Lemmen, maar daarvoor ik nog 10 hier op Op Drachten. Drachten, ja. Dus ik hoop dat ik het nog 24 hier volhoud. Ja, toch? En dan ben je zo wat 4 kampioenschappen verder. Oh, dan ben ik wel gehoord trouwens, maar tot mijn zestigste, dat zou mooi wezen. Dat zou mooi wezen. Ja. En als dus ik nou? als ik de volle gezondheid mij dwan, dat zou Ergens achter in de 30 best. ik ben zo'n 30. Zo'n 30. Ja, ja. Nou jongens, we zijn er alweer haast doorheen, hè? We moeten dan nog even zien, waar willen we de volgende keer op tafel? De best of de rest. Best op de rest. En dat is Ook de Auke Groot. de Groot. Ja. Ja? Ja, hier is echt een tweedeling in de vloot van die viertje. De eerste zoon en de tweede zoon. Ja. En Auke is achtste worden dus. Als ik aan Auke denk, dan denk ik altijd, die sprong toch van het ene scootje op het achterdek? Ja, toch? Bij het orenskoetje? Ja, maar ik altijd te denken bij Auke de Groot. Dat is toch gek of Mooi net? verhaal. Hè? Ja, mooi verhaal. Vertel even, net elke niet weet dat. Vertel even. Ja, ik geloof dat ze een keer in de 10 en In de hier is 10. in de 10 hier is maar Akkerem, op Bols misschien toen nog. Nee. En toen hier is een onvaringje en wie Auke wie er net maar hier zijn die sprong oer. ik vind dat wel mooi, want het is zo'n rustige kerel. Ja, Nou, nee, maar van binnen. ja. Dus de net. brand tussen vuur Ja. van binnen. Nou, Ja. dat moeten we de volgende keer een Bob en Wetters aan de krijgen. Maar die nieuwe familie als het ook gelijk is dan Michelle hoe Zuidwesten correct Ja. Nou, dat zou maar zo mooi wezen. Hè? Ja. Jongens, nou, we zijn er toch in. Tiegetank dat je weer is. Jasper, ik vond het hartstikke leuk dat je weer is. Maar de podcast hier. Oh, wat een klapper. Dank voor je komst. En graag ont de volgende klapper. Ont de volgende keer. Dag.